Friesland 400 hier, wat is dat voor flauwekul? Nee, al 400 hier binnen wij er al de lul. Zolang bezetten die Holland dus is al. Ja, wij zitten bij die vier skappen in de val. En die nepvriezen die dit alle vieren. Zullen wij stieren in de kop omrieren. Op jochte vriezen sterk kool die loopt. Want de oude vriezen stoppen tot je.